Het is een hele operatie om de beide scootjes in de expo-hal te krijgen. Een precisieputsie, maar dan wel in met grut materieel. Spannend, maar ook een moment van grutskus voor de belutsenen. Dit is ontzettend spannend en natuurlijk een fantastische dag. Het is sowieso, het zijn ontzettend grote schepen. En het vervoer hier naartoe vanmorgen, dat was al een heel gedoe. En je loopt hier binnen en dan zie je ze liggen en dat is een fantastisch gevoel. De scootjes worden eens al jaren verzint op de beurs, maar nog niet wie de skippen er zelfs ik bij. Dat ze nou wel in de hal stenen had te krijgen met het 25-jarig jubileum van Boot Holland, maar ook maar de ziektocht van de louter scootjes naar nieuwe sponsoren, want die binnen heegnedig. Wij hebben een hele slechte periode achter de rug. We hadden veel sponsors uit de bouwwereld en heel veel failliet gegaan. En ja, we moeten weer opnieuw beginnen. Verderop in hal 3 nog een beeld dat je net zo vaak zag, een file van jachten. Het aantal boten dat naar de expo komt is maar 40 gelijk on flinier. Doch zucht de organisatie dat de verorings binnen in de merk. We zeggen wel van, ze het wel moeilijker kregen, er werden minder skippen gebouwd. Dat liep het nou weer langzaam wat aan te lopen. Maar ja, mensen zeggen ik wel van voordelig tot heel duur, maar slimmer bouwen. De skippen worden wat strakker qua model, wat moderner, wat lochtere kleuren in het interieur. Ja, en prijs is toch ook wel een belangrijke factor, dat ze slimmer bouwen als een legere prijs eigenlijk. Boot Holland is van 6 tot 11 februari in het WTC Expo in Ljouwt.